Vet dat je weer kijkt. Het is een klein beetje regenachtig. Het is wat grijzig. Het is aan de vroege kant. En ik ben er lekker op uit om te kijken of ik nog wat van de hertenbrons mee kan krijgen. De edelherten die zijn in de nadagen van hun brons aan het raken. De damherten die gaan zo meteen juist weer beginnen. Dus de kans is dat ik of heel veel ga zien, of helemaal niks. Dat zal ik maar afwachten. Maar ik heb er zin in. We gaan er lekker op uit. Let's go. Hier achter mij hoor ik een hert beurlen. Dus dat betekent dat er in ieder geval eentje loopt. Nu even kijken of ik om het hoekje kan gluren of die er loopt. Bizar. Het is een beetje winderig, hert houden daar niet van, maar vandaag lijkt het signaal te maken. Helemaal goud. Filmen was en dat hij op een gegeven moment om leek te kijken en leek te schrikken en ik dacht, oh shit, komt het door mij? Die jongen waarschijnlijk. En dat hert, het loopt ondertussen hier zo beurlend over de hei. Echt een fantastisch gezicht, constant zijn kop naar achter gooien, beurlen. Echt geweldig. Ik dacht altijd, nou, het wordt niks met wind, maar vandaag is top, echt nice. Ik sta nu hier zo te kijken bij een zogenaamde bronstarena. En dat is dus waar de mannetjes en de vrouwtjes zich verzamelen. Meestal volgen de mannetjes de vrouwtjes. Wat je heel mooi kan zien is dat er een paar dominante mannetjes zijn. Die ieder proberen om een plekje te veroveren, zeg maar, bij de vrouwtjes. En je kan heel mooi zien dat die andere mannetjes echt aan het wegjagen is met veel geburrel, veel geweld. En heel misschien hebben we nog mazzel dat we nog een gevecht mee maken. Maar dit is gaaf. Nou, het is altijd mooi als je een bepaalde verwachting hebt als je naar het bos gaat. En dat het dan uiteindelijk alleen maar beter is eigenlijk. Toen ik vanochtend van huis vertrok, dacht ik, nou, het is niet echt heel koud geweest. Het is bewolkt, winderig. Nou ja, dan zijn die herten meestal wat minder actief. Nou, dat viel me alles mee. Het was echt een waanzinnig mooie ochtend. Echt heel veel gezien, echt genoten ook. Dus wat dat betreft heel erg blij mee. En ja, dan is het toch wel weer mooi dat de natuur dan toch doet wat hij zelf wil. Echt veel mooie dingen kunnen zien. Beurlende herten. Drijvende mannetjes die hun hinders bijeen aan het drijven waren om te zorgen dat de rivalen ze niet afpakten. Mannetjes die elkaar aan het verjagen waren. Ja, echt genoten. Op het laatst zelfs nog een momentje met dat er een roedeltje hinders was en daar liep al een hele tijd de geweidrager omheen. En dat op een gegeven moment was ik die even kwijt en zag ik een andere aankomen. En op een gegeven moment had hij door, hé, dat zijn vrouwtjes, en die ging steeds harder en harder en harder rennen. Totdat hij op een gegeven moment bijna bij dat roedeltje was. En toen stond opeens die andere geweidrager zo op, gooit er nog even een burrel uit. Echt genieten. Dus wat dat betreft helemaal geslaagde ochtend. Nou, ik ga weer eens op de terugweg.
voor mij is het nu ook de laatste bronsvideo. Dus de volgende, dan gaan we weer naar andere beestjes op zoek. En ik hoop natuurlijk dat jullie genoten hebben. Ik in ieder geval wel. En ik hoop dat jullie de volgende keer weer kijken. Zie je dan weer. Tot dan. Doei doei. Nou, nog een mooie afsluiter met nog een geweidrager die nog het pad overstak. En nog een roedeltje herten wat verderop stond te grazen waar die geweidrager volgens mij bij hoorde. Nu is het echt klaar. Ik ga er vandoor. Ik zie jullie de volgende keer weer. Tot dan. Doei doei.